Tom van Helmond. Ik heb samen met mijn vrouw een melkveebedrijf en een loonbedrijf. We hebben ons eigen al jaren geleden toegelegd op het aanwenden van circulaire meststoffen, groene kunstmest, mineralenconcentraat, biologisch spuiwater. Allemaal om gewasgroei te krijgen zonder kunstmest. We proberen eigenlijk zo min mogelijk kunstmest aan te voeren en toch goed gras te telen. We hebben een schouten pompwagen en daar hebben we diverse pompsystemen op. Een lobbenpomp om een grote meststroom. Een mineralenconcentraat heeft tussen de 5 en de 8 kilo stikstof. Dus dan praten we over 10 kub concentraat per hectare toevoegen. Het spuiloog, chemisch spuiwater gebruiken we vaak. Daar zit 50 kilo stikstof in. Daar hebben we 1 kub per hectare nodig. Dus daar hebben we weer een ander pompje voor. We hebben daar verschillende flowmeters op de pomp gezet. Waar we heel precies kunnen regelen en ook continu onder het bemesten de gift kunnen aanpassen en variëren. Met het oog op kringlooplandbouw en circulaire meststoffen denk ik dat er echt wel mogelijkheden zijn voor gebruik van mineralenconcentraat of groene kunstmest of spuiloog. We merken alleen dat het toepassen van extra spoorelementen die je normaal in kunstmest bij kunt bestellen nog wat extra onderzoek vergt. Daar zijn we mee bezig en ik denk ook dat we dat wel onder de knie kunnen krijgen. Ten opzichte van gewone kunstmest is het een heel stuk goedkoper, mits je de middelen hebt in geval om toe te passen. De manier van toepassen is gewoon wel echt wel belangrijk. Die meststromen zijn er, hè? Mineralenconcentraat is er gewoon. Ik denk dat de helft van de kunstmestkosten scheelt als je het op deze manier toepassen.